Ik heb zelf ook een kleurtje. En ik ben half Nederlands, half Cavediaans opgevoed. Dus twee culturen. Dus de slavernijkennis ken ik helemaal van de geschiedenis. Ik heb de dingen gezien. Ik heb de slavernijmonumenten gezien in mijn vaders land waar hij vandaan komt. Maar ja, het is geweest, weet je. En dit is gewoon een kinderfeest.